Goedendag, je kijkt naar het weerbericht van woensdagmiddag 9 november. Op de satellietfoto zien we overwegend veel wolken boven Nederland en dat betekent dat het ook de rest van de dag en vanavond overwegend grijs is, met vooral in het midden en zuiden van tijd tot tijd regen of motregen. In het noorden blijft het droog en klaart het vannacht op. Daar kan het licht gaan vriezen en is kans op mistbanken. In het midden en zuiden blijft het bewolkt, is het in het zuidoosten eerst nog regenachtig en daalt het kwik vannacht naar 0 tot 3 graden. Morgen begint de dag veelal droog met in het noorden nog een streepje zon, maar van het zuidwesten uit raakt het bewolkt en in de middag en avond volgt enige tijd regen. Het wordt 3 tot 8 graden. Vrijdag is het een aardig dag met geregeld zonneschijn in het noorden van het land. In het zuiden zijn meer wolken en het wordt 5 tot 7 graden. In het weekend is het weer wisselvallig met vooral zondag een paar buien en dan wordt het 5 tot 7 graden. Ik ben Diana Boeij van Weerplaza.nl.